Dat altijd nog zijn, ik zeg nou weer. Hier heel dan neer boven mijn zijdelanden. Jeffrey, jij moet wel een beetje gaan meewerken. Ik kan er ook niks aan doen dat je vader je hier gedumpt heeft. Hij heeft me hier niet gedumpt. Het kan wel maanden duren voordat hij je weer komt ophalen. Als hij je weer komt ophalen. Hij komt heus al terug. Jij, pap, kom me nou halen. Ik word je helemaal gek. Tante Maud maakt me gek. Waar giet de film eens over? Over een jonkje, Jeffrey van 11, die had in de Randstad wennet. En die had zijn heid, die brengt hem aan het begin van de film, zijn heid in een probleem. En aan het begin van de film brengt hij hem naar zijn verschrikkelijke tante in Friesland. Die is depressief. En die went op een camping in the middle of nowhere, hier dus. En daar werd hij als het ware achterlitten door zijn heid. En de film gaat erover van het gevoel van niet thuisvielen. En hij vindt je verschrikkelijk. En hij skate altijd in de stad. Hij zei, dat ken je net. En ja, hij vindt het vreselijk om je te wijzen. Maar de film gaat eigenlijk het proces van gaat hij zich je thuisvielen of net. En waar dat hij zit. Ben jij Jeffrey? Ja. Op het eind van de bouw. Ja. Eind september studeerde Mirjam de Wit A. Dit is onder de filmacademie Sint-Lucas in Brussel met de film Het Eind van de Wraad. Gruttendeels draaiden ze deze film op het Noorderleeg bij Marm. Waarom heeft die film hier gedraaid? Omdat de film gaat over een jonkje wat uit de Randstad hier daar komt. En we willen zo groot mogelijk contrast hebben. Dus de stad zo vol mogelijk gebouwen en de hicht in. En dan Friesland als één grote lege vlakte. En ja, dat is bijna nergens. Want overal staan we bij bjemkes en obstakels of een dorpje of heeft altijd wel wat op achtergrond. Dat het weer kwam, gewoon toevallig terug rond te rieden en zo. En dit is gewoon één grote lege vlakte. Ik heb eigenlijk 364 graden roensje en het is nog steeds leeg. Ja, hier nog net, maar als je een stukje verderop stiert, dan is die dik ik haast vet. Dat weer perfect eigenlijk. Ik wil heel graag eens iets doen met het Fries wezen. Want het is heel raar, maar ik woon in een internationaal studentenhuis. En elke keer dat ik me voorstel naar je meisje, dan zeg ik, ja, ik kom uit Nederland, maar dan uit Friesland, in het noorden van Nederland, eigen taal en zo. Dus kennelijk doet dat me wel vol, denk ik dan, want waarom zoek ik het er wel eens bij zitten? En ik ken als wereld, zeg maar, Friesland goed qua meisje. En ik zoek net samen zoals hoe heet dat, Gooise vrouwen of zo, zoek net samen een meisje kennen, omdat ik dat alleen maar van een clichés ken, maar net de wereld echt. En in Friesland dan gewoon, dat je altijd wennen hebt. Dus daar wil ik graag wat mee doen. En toen heb ik mijn scripties gekregen over Friese films. En toen kwam ik erachter dat eigenlijk alle Friese films zich altijd in het verliezen afspelen. En dat er nooit eens een gewoon moderne Friese film maken wordt. En dat leek me wel nodig. Want als just uiteindelijk, terwijl al die films zich in het verliezen afspelen, is het krek alsof de Friese cultuur iets van het verleden is of zo. En daar doe ik zelf ook heel erg zin om, want ik ging eerst op zoek naar gewone campings in Friesland. En dat eigenaren van campings zijn van, ja, maar als je wel filmen, maar waarom ga je bij de buren filmen? Want die hebben een hele mooie authentieke burgerij, maar een mooie skeuren en zo. Ja, dus het is ook een cliché, maar we Friesen zelf wel mee te krijgen. Die denk ik dat een Friese film zich op een burgerij uitzoekt met de spelen of zo. En hebben dat idee te danken aan Steven de Jong en Pieter Verhoef? Nou, ik denk dat het toeval is. Die beide makers die meiden wel een soort films die zich in het verleden uitspelen. En beide wel om hun eigen redenen. Maar dat ben ik de enige filmmakers die Friese films meiden. Dus ja, er is eigenlijk net tegenwicht van films van nou. Omdat hun toevallig de voorkeur hebben voor films uit het verliezen. Dus het is absoluut net hun schuld. Maar zij zijn wel eigenlijk de enige mensen die Friese films meiden op het moment. Verliezen hier maakte Mirjam de film Beestjes, die kwartlien op het Nederlands Filmfestival te zien wie. Het Eind van de Wraad draait binnenkort op het internationale festival voor de kwarte film in Leuven. In beide films speelt een band de haardrol.
Ik hou eigenlijk nogal van films waarin dat band de hoofdrol spelen. Net zozeer kinderfilms, maar meer omdat ze dan vanuit een band vertellen kerst. En dat is dan, ja, dan kerst de wereld toch krijgen we oorzaken zien dan dat gewone mensen kunnen zeggen. Want volwassenen die denken toch vaak op een bepaalde manier oer dingen. En een band die kan dingen verkeerd opvatten en er mijn oren blik naar zien. Dus dat is juist, ik wil in mijn films op een of andere manier kom ik heel vaak op uit dat de hoofdpersoon hier als 9 of 11 is of zo. Vertel doe eens even hoe dat famke. Vrouwtje, Violien. Was juist daar zelfs in het rijtje Pieter Verhoef, Steven de Jong? Als dat bedoelt als concurrent of zo, absoluut net. Want hun meidje is zulke oren films. En ik moet nou beginnen met films, meidje. Ik bedoel, ik kan nou een paar korte films maken, maar ik ben natuurlijk nog geen serieuze filmmaker. Ik ga nog geen 3 speelfilms op mijn naam staan of zo. Dus ik zie dat net als een rijtje. Maar ik wil wel graag Friese films, meidje.